We hebben besloten dat we achter gaan wonen. Dus hier komt helemaal een woongedeelte. Omdat we graag op het zuiden wonen. Waarschijnlijk 1874 of 1878. Dus het is een huis. Maar het heeft eigenlijk maar een paar generaties van de familie Donker in gewoond. Of Koeman, wat je wil. Maar dat heeft natuurlijk allemaal met elkaar te maken. We hebben natuurlijk al eens eerder een boerderij verbouwd en gerestaureerd. En die was ook in slechte staat. Daar woonde Barend Koolhaas ook met heel veel plezier, ook heel lang. Maar dit is nog een grotere klus, merk ik. Dat is het eind van het land. Oké. Het is een, ja, het lijkt, valt eigenlijk zo nog wel mee, omdat het helder, maar het is 1,7 meter vanaf de dorpsweg. Het is echt een rot eind. Dus die lag ook inderdaad in het terras. En om te gaan verbouwen dacht ik van die moeten we maar eens weghalen. Nou, dat was een enorme klus. Met een kraan van Bartstra hebben we hem verplaatst. En dat blijkt inderdaad de steen te zijn. Ik heb hem hier maar min of meer neergelegd. Maar hier ligt hij. Dat is de steen van de oude burgemeester van Twisk. Dus dat is een steen die, waarvan ik vind dat hij bij het huis hoort. Dus die blijft hier mooi in het hoekje op het erf liggen. Ja, ik zeg wel, Twisk is een soort eiland. Daar heb je ook mensen die voor een paar jaar komen en dan het eiland weer afgaan. Er zijn altijd mensen die zeggen, ja, dit is het en blijven. En mensen die er altijd al geweest zijn. Nou ja, dat is natuurlijk ook voor Twisk zo. Ja, en er zal toch altijd, dat blijkt pas na jaren, een groep mensen zijn die hier zijn komen wonen, buitenpoorten zijn. En ook altijd zo beschouwd worden waarschijnlijk. Dat is het lot, maar dat is niet zo erg. Maar die uiteindelijk wel heel lang hier wonen. En dus ook deel uitmaken van dit dorp en blijven maken. En die band die komt op verschillende manieren tot stand, hè? Door zo'n huis, maar ook door alles wat je kind groeit hierop. Dat zijn geen dingen die je vergeet. En dan is het wel zo dat ik overdag in Amsterdam zit, maar dan weet ik wel de hele dag waar ik weer naar terug wil, zeg maar. Hè? Dat is wel een hele goede balans voor mij in ieder geval. Je moet blijven kijken, dat is het mooie aan Twisk. Als je dan weer de schapen het land op ziet gaan en het mais wordt geoogst. Ja, dat zijn dingen, daar moet je van houden. Dat moet je blijven zien. Als je dat niet blijft zien, dan is het hier op een gegeven moment over. Heb ik me laten vertellen dat dit raampje, en dat klopt ook, aan de achterkant, daar zit een kamertje. En dat noemen wij nu inmiddels alweer een blauwe kamertje of zo. Maar dat is een schrijfkamertje. Hierachter zitten tralies. En daar zit een geldlaar. Die trek je open. De kluis staat ook daar. Hij is Pieter Donker, de stichter van dit huis. Heel veel leningen verstrekte aan dorpsgenoten. Hij was dus eigenlijk een soort bank van lening. En ja, dat heb ik misschien zelf bij voorgesteld, maar dan werd hier het geld uitgereikt. Dus dat raampje blijft uiteraard ook gewoon zitten. Maar ik geloof in dit concept wel heel erg zo. Want je behoudt het maximale en de dingen waar het om gaat. En toch met een stuk wooncomfort aan de achterkant.